Ik hoor net dat er zo klaar is. Tja. Hoi. Vol in de visagie. Ik hoop niet te vol, hè. Nee, ja. Nee, is te vol. Vult met. Ja, ja. Maar ze zien nee. In één keer de wallen weg. Nee, nee. Nou. Reacties. Je denkt misschien, bij welke cv wordt immers opgemaakt? Maar we zijn bij de televisie, man. De laatste van vandaag. Ja. Ja? Ja. Zit erin? Of zijn hoes. Ja, zeker. Mm. Want we zijn bij alleen. Ja. Dat Dankjewel. is gewoon voor ons is bij alleen. Hey. Komt eens. We werden rood gezikt. Pak mijn glaasje water nog. Waar kan het? Lopen we de trappen af. Want vandaag, Bas, vertel, doe het even. We zijn bij We zijn alleen. vandaag bij alleen. Bij het programma. Avondgasten. Alleen dan vaste avondgasten. Vaste lovensgasten. En dus hebben we een mini zoekpool gemaakt volgens mij. Ja, ik ben er net geweest. We hebben me ook het voorgesteld. Wat is het moest een beetje tv wie gekleurd. TV-waardig. Ja, nu is het nu live, hè. Kijk, dat gaan we op dit scherm zien. En zometeen. En het is te zien om 6 uur. Is het live? Je moet erop zitten, man. Snel, dan kan je nog net de promo. Kom. Dit is dus paniek. Paniek. Zit er even zeker. Gauw. Want hij is natuurlijk fashionably late, zo gaat het met de prins. Ja. Dames en heren, de prins van Sittard! Ze zijn erg enthousiast met de Mimarigal, denk je niet, Wim? Ja, ja. Ze zijn erg enthousiast. Ik ga even laten zien wat er gebeurt. Het is veel verder, veel printen. En we gaan bijna live. Ik laat hem gewoon draaien. Totdat we live gaan. In de tussentijd gaat Wim het uitleggen over de historie van de Marotten. Oh, moet ik dat doen? Gisteren werd er vanaf vragen. Daar weet er alles van. Nou, vanaf. Goed vast vanaf. Ik ga je vragen over de historie van de Marotten en ik ga de vraag stellen. Welke medailles heb je eigenlijk allemaal? Nou, Ik heb kijk. dit is de medaille van de Grootvorst. Ja, Dit is de medaille van Kloos Kelner. Klooster Kelner. Roos Kelner. En natuurlijk die En dit is de echte Marotten. heusmedaille van de Marotten. En dan heb je ook een orde. Of deze de past dat niet nog? Nee, dat past nog niet. Dat past niet, want nu, Jij hebt nog zeker een minuut of iets. Wim doet hebt altijd een medailleverlenging, hè? Ja, ja. Ik zeg posities. Dat ook op de boek. Ja, moet het weer gaan, hè? Je moet eigenlijk geen onderscheid erbij krijgen, want dat past het Dat niet. past er niet meer. En in de tussentijd van Frans Pollux dat we toch het meer tijd hebben. 4 minuten, ja. 5 minuten. 5 minuten. En dan ga ik toch afsluiten, want 5 minuten is veel te lang. We zien ons vanavond bij het uitvliegen van de papegaai. Half 9, hè, Wim? Half 9. Half 9. 4 van weg. Daarna is er ook In het paleis van de in het koning van de prins. prinselijk paleis. En hij wordt heel schoon geworden. Dat is heel... Helemaal gezien. Susie, gewoon nog even hoi. Hoi.